Duizenden schapen krijgen een prik tegen blauwtong. Het is een race tegen de klok, want nu het warmer wordt kan het snel gaan. De verspreiding via die knutjes kan over kilometers afstand. Dat waait zo bij wijze van spreken Zeeland binnen. Het zou een drama zijn. En verder in deze uitzending. Mijn vernietigd op zee. En voetbal is bijzaak bij bekerfinale. Goedenavond. Overal ontstekingen, zwellingen rond de bek en vaak de dood als afloop. Vorig najaar stonden schapenhouders machteloos tegenover het blauwtongvirus. Nu is er heel recent een vaccin beschikbaar gekomen en dus wordt er massaal geprikt. Een monsterklus. Op deze zorgboerderij in Hulst krijgen alle schapen en lammetjes het nieuwe vaccin tegen het blauwtongvirus. Een schaap dat een prik heeft gehad, krijgt een blauwe markering. De eigenaar van de schapen stond als een van de eerste in de rij om het vaccin aan te vragen. We willen geen dode schapen, zieke schapen, dat is iets wat je gewoon niet wil. Dus ja, dit is een mooie bescherming die nu beschikbaar kwam en dan snel toedienen dat het beschermd is. Dat vind ik heel belangrijk. Zijn kudde bleef afgelopen najaar blauwtongvrij. Maar de angst voor het virus was er altijd. In het najaar heb ik mijn schapen expres zeker een maand eerder op stal gezet om te voorkomen dat ze waren allemaal drachtig, om te voorkomen dat ze zouden krijgen. Die bescherming, dat is de bescherming die ik genomen heb om te zeggen een extra stapje. Het nieuwe vaccin beschermt schapen en koeien tegen het virus dat wordt overgebracht door kleine steekvliegjes, knutten. Vooral schapen kunnen veel last van de ziekte krijgen. En daarom kiezen veel veehouders ervoor om eerst deze dieren te vaccineren. Vorig jaar de dierenartsen en de schapenhouders, we hebben zoveel dierenleed en ook menselijk leed natuurlijk gezien. En we zijn zo blij, toen hadden we niks in handen, we konden alleen maar pijnstillingen geven en een beetje proberen te verzorgen. En toch gingen schapen dood en werden doodziek en dan allemaal pijn. En nu kunnen we iets doen. Het blauwtongvirus rukte vorig jaar snel op in ons land. Bijna 40.000 schapen en zo'n 1000 runderen kwamen erdoor te overlijden. In Zeeland werd het virus op 2 plekken vastgesteld, in Waarden en Stavenisse. En hoewel Zeeland er dus relatief gezien goed vanaf kwam, roepen veeartsen nu toch op: vaccineer zoveel mogelijk schapen en runderen. Vorig jaar zijn we er goed vanaf gekomen. Nu begint het warme seizoen weer. En gegarandeerd, als er geen enting was geweest, was het blauwtong had zich weer volledig verspreid over Nederland. En de verspreiding via die knutjes kan over kilometers afstand. Dat waait zo bij wijze van spreken Zeeland binnen. Het zou een drama zijn geweest. De komende tijd zijn veeartsen in heel Zeeland nog druk met het zetten van de prikken. Hoe ziet uw week eruit? Weinig cafébezoek, denk ik. Nou ja, heel druk. Hè. En onze dierenartsen die hebben ook allemaal gezegd, nou, wij werken wel wat extra. Er is ook een dierenarts die wel eens met ons mee had om wat ervaring mee op te doen. Nou, die zegt ook, hup, ik kom ook een dagje werken en zo gaan we er met z'n allen tegenaan. Of alle 26.500 schapen in onze provincie een vaccin krijgen, dat ligt bij de eigenaren. Zij moeten het vaccin aanvragen en zelf betalen. Gekkenhuis vandaag bij de Milieustraten. Kennelijk ruimen Zeeuwen veel op Hemelvaartsdag en werken ze ook veel in de tuin. Een uur voor opening van de Milieustraat in Terneuzen om 10 uur stonden de auto's al in de rij om allerlei rotzooi af te geven. En de medewerkers moeten ook vol aan de bak. Er wordt zelfs een extra medewerker ingezet. Wij roepen ze op van kom vandaag niet en morgen ook niet. Je bent altijd welkom, maar kom vandaag liever niet. Maar ja, ze staan hier massaal. Ja, het is nu in het voorjaar natuurlijk heel veel mensen die aan de tuinopruiming beginnen. Dus veel tuinmateriaal. Je ziet heel veel geïmpregneerd hout, groenafval, maar ook puin en grond en werkelijk van alles. Waarom nou speciaal vandaag, meneer? Omdat ik vrij was. Dus ik dacht, dat komt maar goed uit. Was er geen andere dag, want het is de drukste dag van het jaar, wordt er gezegd? Ja, zo is het altijd wel natuurlijk. Nee, het kwam zo uit. Maar toen we hier aankwamen schrokken we wel even. Het was wel redelijk druk inderdaad. Ik ben aan het opruimen. Ja, dan ga je gooien, hè. En dat alleen maar vandaag dan? Nee, al een paar weken en zo'n stukje bij beetje. Ja, maar het is wel de drukste dag van het jaar. Ja, dat hebben we gemerkt, ja. Hoe lang heb je erin gestaan? 20 minuutjes denk ik of zo. Waarom nou speciaal vandaag? Niet bij nagedacht. Niet bij nagedacht? En die kar moest leeg, want die moet terug. Ah. Het is wel druk. Hoe lang heb je moeten wachten in de rij? Dat valt mee, 20 minuutjes.
Wanneer ga je zelf je rotzooi weggooien? Nou, in ieder geval niet nu. Dat zal nog wel even een paar maanden duren. Want ook morgen wordt er weer drukte bij de Milieustraten verwacht. Dit is de zeemijn die dinsdag werd gevonden in de binnenhaven van Vlissingen. Een mijn uit de Tweede Wereldoorlog. Het was te gevaarlijk om hem op land te laten ontploffen, dus daarom werd hij vandaag op 13 kilometer uit de kust vernietigd. Nou, nog 1 keer dan. Voorafgaand aan de gewone editie van Hrieps krijgt de jeugd alvast een voorproefje op Junior Hrieps. We hebben net wat gegeten en gewoon even gefeest. En ik wil me zo laten sminken. Gesprongen en nog gedanst en nog een beetje rondjes gerend. De 3000 tickets waren uitverkocht. En terwijl het evenement bedoeld is voor kinderen, vermaken de ouders zich ook. Maar er ontbreekt wel iets. Meestal een beetje bier, maar ja, goed als persoonlijk natuurlijk. En vanavond is het tweede deel voor de iets oudere jeugd, die speciaal komt voor... Ja, voor snollebolletjes. Maar die is er nog lang niet. Nee, nu gaan we gewoon nog even bij de anderen en dan straks bij snollebolletjes. En dan is morgen dus het echte festival. Tussen 1 en 5 's middags zijn we erbij via onze Visual Radio-uitzending. Vanuit Grijpskerken, maar ook vanuit Kwadendamme, want daar is het Bluesfestival. Het moest een voetbalfeestje worden gisteravond. Goes speelde de districtsbekerfinale tegen Achillesveen. Maar het liep helemaal anders. In de 24e minuut slaat de paniek toe op Sportpark Den Donk in Oosterwijk. Als Achillesveen-speler Nicky Baggerman uit het niets ineens naar de grond gaat. De middenvelder is buiten bewustzijn. De ernst van de situatie wordt direct duidelijk als alerte omstanders meteen beginnen met reanimeren. Wat volgt is een oorverdovende stilte op het Sportpark, waar de meegereisde fans uit Veen even daarvoor nog feest vierden. Binnen een minuut was hun ploeg namelijk op voorsprong gekomen tegen Goes door een goal van Pim Goossens. En 5 minuten later volgde ook nog de 2-0 via diezelfde Goossens. Maar daar is niemand meer mee bezig als er een traumahelikopter landt op de middencirkel. Baggerman, dan al bijgestaan door ambulancepersoneel, is even daarvoor weer bij kennis gekomen. Onder luid applaus gaat de voetballer, die dan zelfs alweer even kan lachen, per brancard naar het ziekenhuis waar hij de nacht doorbrengt. Gevoetbald wordt er daarna niet meer. Als je je teamgenoot net zo op de grond hebt zien liggen en gereanimeerd hebt zien worden, dan lijkt het me niet dat wij daarna heel leuk nog een wedstrijd gaan spelen. Stel dat zij scoren, stel dat wij scoren, moet je dan keihard gaan juichen. Weet je, terwijl er wel iets belangrijkere dingen zijn dan een bekerwedstrijdje. Tom Druppers is hier. Ja, jij was erbij gisteravond, Tom. Allereerst, hoe is het nu met Nicky Baggerman? Nou, naar omstandigheden gaat het goed met hem. Ik heb de voorzitter van Achillesveen vanmiddag gesproken. Baggerman die heeft de nacht doorgebracht in het ziekenhuis. En hij is daar vanmiddag ook nog. Want ja, ze gaan een aantal controlescans doen om te kijken van hoe hij nou eigenlijk plotseling tijdens die wedstrijd een hartstilstand kon krijgen. Ja, en wij waren er voor de radio live bij. Dat was enorm schrikken, denk ik, rond die 24e minuut. Ja, wij zaten eigenlijk gewoon midden in die wedstrijd. En ja, als er dan ineens zoiets gebeurt, dan ben je een beetje sprakeloos. En dan staat eigenlijk alles op zijn kop. Wij zagen ook de spelers van Achillesveen. Ik kan me de gezichten nog goed herinneren. Het paniek stond echt in de ogen van de jongens op het veld. Die begonnen meteen druk te gebaren naar de kant. Er moet nu gewoon hulp komen. Het was gelijk duidelijk, dit is ernstig. Ja, dat was eigenlijk wel vrijwel meteen duidelijk. We zagen ook daarna dat er heel snel werd gereanimeerd. Want er was ook snel hulp. Er kwamen meteen mensen bij vanuit de EHBO. Het was natuurlijk een bekerfinale, dus duizend mensen aanwezig. Nou, dan is er ook altijd wel een huisarts. Die was er ook. Er was toevallig ook nog eens een keer een van de spelers van Achillesveen. Nou, die was aanwezig en eigenlijk onder zijn leiding hebben een aantal mensen die dan daarvoor een cursus hebben gevolgd, hebben ervoor gezorgd dat die jongen gereanimeerd is. En eigenlijk op het moment dat de ambulances aankwamen, toen was hij net weer bij kennis. Ja. En van voetballen kwam natuurlijk niks meer. Maar vandaag, een dag later, moeten die vizieren toch weer op scherp. Want allebei deze ploegen spelen nog om het kampioenschap.
Ja, bij elkaar in de 4e divisie inderdaad. Allebei Achillesveen en Goes. Goes natuurlijk bovenaan. En Achillesveen de nummer 2. En Achillesveen speelt morgen tegen HVCH. Nou ja, nu vroegen wij ons natuurlijk af, gaat die wedstrijd wel door als er net zoiets gebeurd is? Ja, ik heb die voorzitter dus gesproken, die zegt, ga morgen gewoon voetballen. En ja, wat nog wel bijzonder is dat Goes ja, in principe zondag kampioen kan worden als Achillesveen verliest morgen van de HVCH. Ja, dus het draait er echt om. En voor Dennis de Nooijer, de trainer van Goes, was het ook even schakelen vandaag, want hij won nota bene een prijs. Ja, Dennis de Nooijer die is trainer van het jaar geworden in district Zuid 1. Dat is vandaag in Zwolle bekend geworden, waar Dennis zelf ook aanwezig was. En hij is daar ja, bij de VVON, dat is de voetbaltrainersvakbond, is hij daar uitgeroepen tot de beste trainer. Dus gefeliciteerd Dennis bij deze. Supermooi, maar ja, zo snel kan het dus gaan. Ja, dat is ook een beetje de sport. Hè? Ja, gisteren ben je nog met dit soort dingen bezig en komend weekend staan er wel weer allerlei dingen te gebeuren. En vandaag wil je ook nog even tussendoor een prijs. Dus. Ja, nou fijn dat het goed gaat met Baggerman, dankjewel. Het was een mooie dag met flink wat zon, niet al te veel wind en 19 tot 21 graden. Dit weekend blijft het zulk mooi lenteweer. Het wordt zelfs nog iets warmer met zondag hier en daar 25 graden. Maar vanaf zondagavond dan is het klaar. Dan worden het buien met kans op hagel en onweer. Tot zover. Zoals gezegd, morgen tussen 1 en 5 zijn we live bij Rieps en het Bluesfestival in Kwarendamme via Visual Radio. En morgen om 6 uur ben ik er weer met een nieuwe Zeeland Nu op tv. Tot dan en een heel fijn weekend.